Jij gaat het uitdrinken, hè? Dat is echt bruin. Maar nee, maar niet Die veel. cola mixen met melk. Ga weg, je. Oeh. Maar ga weg En één keer nu. binnen drinken. Kijk, zie, dat is toch bruin? Toch nog eens? Nou, wat smaakt? Nou, wat smaakt dat? Dat is iets Fransig. Dat is gewoon een vaste. Subscribe op deze Maar keer. Emma, je smaakt zo rustig. Je smaakt echt gewoon melk en dan met cola, maar dat is echt Fransig. Dat is dus die reactie op cola met melk.